Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Een van de onderwerpen waar ik al over heb gesproken is dat beoogde driedaagse wapenstilstand gebeuren rondom de 8 mei-parade in Moskou en andere Russische steden. Poetin wil dat heel graag hebben, want dan kan hij zijn feestje vieren. En voor de rest heeft hij dan helemaal geen zin om een wapenstilstand en een bestand in feite in stand te houden. Zelensky heeft al gezegd, daar gaan we niet aan beginnen. En ik denk zelfs dat het voor Zelensky een hele aardige manier is om die parades te gebruiken om te laten zien hoe sterk Oekraïne is. Zelensky heeft wel gezegd, ja, we kunnen wel een wapenstilstand doen, maar voor 30 dagen en direct in laten gaan. Maar daar heeft Poetin, zoals ik al eerder besproken heb, geen interesse in. Nou zijn er wel een aantal dingen van belang die nu gaande zijn. Eerste is vanuit Zelensky. Die heeft aangegeven dat hij van mening is dat Moskou van plan is om bijvoorbeeld via Wit-Rusland in de zomer een nieuwe aanval te gaan doen. En Zelensky is zo leep om dan aan te geven, ja, ik weet alleen niet welke richting die aanval gaat zijn. Ja, en voor Zelensky is het van belang om de NAVO een beetje de bij de les te houden. Dus die zegt al van nou, als een aanval komt, kan natuurlijk ook naar Litouwen of Polen zijn. Nou, ik denk dat dat vooral een stukje propaganda is van Zelensky. Als er vanuit Wit-Rusland een aanval op een ander land komt, dan zal dat op Oekraïne zijn. Ik kan me echt niet indenken dat Poetin het aandurft om de NAVO aan te vallen. Ondanks dat hij weet dat Trump niks zal doen, is Europa gewoon te sterk voor Rusland. Dat kan die gewoon niet aan. Want wij hoeven alleen maar onze luchtmacht te gebruiken. En dat is dan extra. Rusland komt al nergens in Oekraïne. Hè, want in feite kan je zeggen van ja, al 2 jaar lang ligt het front stil. En op het moment dat de luchtmacht van Europa erbij komt, dan is dat duidelijk een verlies voor Rusland. Dus Rusland gaat echt niet de NAVO aanvallen. Maar Zelensky wil de NAVO-landen wel alert houden. Dus ook vanuit Rusland even iets. En ja, dat is dan toch niet slim van Rusland, denk ik. Want Rusland is namelijk bij de grens van Finland een nieuw complex aan het bouwen, waar mogelijk meer dan 10.000 Russische soldaten gelegerd gaan worden. En dat ligt vlak bij de Finse grens. En een minister heeft al gezegd in Rusland van ja, dat is omdat wij nu Finland als doel zien. Dat was nooit zo, want Finland was neutraal. Maar ja, nu is Finland een NAVO-land. Nu zien wij Finland als doel. Geen slimme zet van Rusland in mijn ogen, want daarmee bevestigt hij in feite wat Zelensky ook al probeert, dat is namelijk die NAVO alert te houden. Dus dan denk ik van ja joh, dat is gewoon niet slim van Rusland om die NAVO zo alert te krijgen. Want met de NAVO erbij is Oekraïne alleen maar sterker. En ja goed, ik vind het een hele domme zet, maar het geeft goed aan dat het een terechte opmerking is dat Rusland over een termijn van enkele jaren een potentiële aanval op de NAVO wil doen. Want ze geven dat zelf ook al aan. En dat maakt dus van belang dat de NAVO meer geld aan defensie moet gaan uitgeven. Want Rusland zegt zelf dat ze het gevaar zijn. Dat hoeft Zelensky niet eens te zeggen, dat zegt Rusland zelf. Ik denk dat dat eigenlijk politiek gezien een hele stomme zet is van Rusland. Het staat allemaal zo stoer. Maar het betekent gewoon dat de mensen die zeggen van we moeten Rusland als vijand zien, dat die gelijk hebben. Want Rusland zegt dat zelf ook. Helaas, het is niet anders. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Korte video dit keer. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit videokanaal. Druk ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.